Nou, welkom bij de Kruidenheksen. Hoi! We staan hier tussen een hele mooie oude hulst. En we horen de regen op de blaadjes tikken. Ja. Maar hij is zo mooi dicht begroeid dat, we, ja, de regen niet op ons neerkomt. Dus dat is wel prachtig. Mm-hmm. En we gaan jullie even wat dingen vertellen over de gezondheidsvoordelen van de hulst. Kunnen jullie daar lekker gebruik van maken deze winter? Ja, we gaan eerst eens even lekker een bosje plukken voor onszelf. Ja. Ja? Kijk, we gaan hier wat mooie takken afknippen. En dat doen we niet voor niks. Dat doen we omdat die takken gewoon nut hebben in huis. Als je zo dit soort takken, een stuk of 6 afknipt, dan heb je ruim voldoende in huis. En waarom doe je dat nou? Vroeger was al bekend dat de boeren dit in de stallen hingen. Want bij het lammeren bleek het dus dat er dan veel minder lammeren doodgingen. Dat komt omdat die hulstbladeren, die nemen al die virussen in zich op en doden de virussen. Dus daarom is het ook handig als je die zeker in de griepperiode in huis hangt. Want dan word je veel minder snel ziek. Ja, ze reinigen dus de lucht. Juist. Dus het is van oudsher werd het in kerststukjes bijvoorbeeld verwerkt. Maar dat had niet alleen een decoratieve reden. Nee, zeker niet. Mensen wisten dus dat het de lucht in huis reinigde van bacteriën en virussen. En ja, dat is gewoon een mooi oud gebruik wat we in ere moeten houden. Wij hangen eigenlijk het hele winterseizoen hulst in huis. Ja, en dan moet je eens even van dichtbij filmen hier. Want en sommige van die bladeren, kijk, hebben echt van die hele enorme stekels eraan. Deze bijvoorbeeld. Maar de jongste bladeren hebben dat niet. Ja. En die jonge bladeren die kunnen dus heel makkelijk ook door het vee gegeten worden. Er zitten geen stekels aan of bijna geen stekels. Ja, ja. En wij doen dan ongeveer na 3 weken doen wij de bos vervangen. Ja, maar dan zie je echt dat ze bruin beginnen te worden. Dan hebben ze gewoon al die rotzooi uit huis geabsorbeerd. Ja. En dan is het gewoon klaar. Nou, ja. Dit eigenlijk al genoeg. Dus er zijn 4, 5 takjes heb ik hier afgeknipt. We zullen zo een foto invoegen hoe wij dit thuis hebben ophangen. Ja. Nou, verder kan je ook thee maken van de hulst. Kijk, wij doen gewoon eventjes 1 plaatje in elk glaasje in. En dan doen we daar wat kruidenthee bij, want wij zeggen altijd combineer het, hè? Nou, als jij nu even iets vertelt over de gezondheidsvoordelen van de hulst als thee. Ja, nou blijf ik jou ondertussen filmen met het inschenken. Thee van hulstblad werkt medicinaal tegen onder andere jicht, reumatische aandoeningen dus, bronchitis, oedeem. Het is diarree remmend en urine drijvend. Nou, dat is dus echt en toppie. En wat ook heel mooi is als je nou griep hebt, hulst werkt koortsverlagend. Dus doe zeker als je niet lekker voelt en grieperig bent, een hulstblaadje in je thee. Mocht je nou behoefte hebben aan wat winterse receptjes, kijk eens even in onze webwinkel. We hebben hele leuke pakketjes waar je lekker mee aan de gang kunt. Ja. Om jezelf wat meer weerstand te geven. Ja, we zullen er daar even eentje in beeld doen. Maar ja. Moet je nou kijken hier eventjes naar die blaadjes. Hoe ontzettend gekarteld dat ze zijn. Vroeger werden die bossen van bij elkaar gebonden om bijvoorbeeld de schoorsteen te vegen. Dat is toch ook een leuk weetje? Ja. En in mei, juni komen er mooie witte bloempjes aan die struiken. En als ze bestoven worden door de insecten, dan groeien dus die bessen uit. En die bessen die zijn giftig. Maar na de vorst, als de vorst voorbij is, of tenminste als het vriest, gaan die gifstoffen uit die bessen. En kunnen ze dus gegeten worden door de vogels en door de eekhoorntjes, door herten, nou vast maar niet door andere mensen. Dieren. Voor mensen nog steeds zijn ze niet voor geschikt. Dieren, inderdaad. Nee. Dus pak zo'n hulsblaadje lekker in je thee om je weerstand te verhogen. Een leuk een goede winterse tip. Ja, en de Romeinen vroeger, die hingen al takken met die bessen in huis op om hun huis te versieren. Ja, die wisten natuurlijk ook dat ze daar de lucht mee zuiverden, hè. Vroeger waren ze veel meer op de hoogte van dit soort dingetjes. En die raken nu in de vergetelheid. Maar wij kregen wel berichtjes van boeren die daar nog steeds gebruik van maken. Ja. Dus dat is wel leuk om te weten dat het niet helemaal is vergeten. Zo'n hulstboom kan trouwens wel tot 25 meter hoog worden, hè?
Ja. En ze worden gemiddeld 100 jaar oud, dus je kan daar heel lang mee doen. Ja. Kijk, daar zit hij dan, het hulstblaadje in de thee. Heerlijk. Ja, leuk hè? Het ziet er toch mooi uit? Ja, inderdaad. Nou, lieve mensen, hang die hulst in huis. Neem lekker de gezondheidsvoordelen van de hulst in de thee. Ja. En wandel mee in februari met ons, want je zult versteld staan hoeveel planten dat er bruikbaar zijn in de natuur in de winter. Het is een misverstand dat je niet het hele jaar door kan genieten van de wilde planten. Ja, dat kan je zeker. Hé, hey, proost. Gezondheid. Ja, je kan er nog lekker je handen aan warm ook. Ja, ik word er blij van zo'n blaadje in mijn kopje. Ik vind het mooi. Ik vind de hulst heel erg mooi. Ik vind hem thuis mooi, daar genieten wij ervan. Maar zo in de thee ook. Ja, het is wel lekker. Leuk toch? Ja, tot de volgende kruidenheksen. Doei! Doei.